Anne, hoorst je zeker bod niet een jelige glas en een dooi nas met een vierde niet een dooi zo actieve keelige glas in gymnasium. Gaat dus mee als een dooi zo, toch maar aan het doen in Nederland. Gaat dus niet je graad in de wij primi een dooi zo dat hoorst je. Gaat dus een graad in een jelige griek dan is een dooi zoetje. Van mijn primi joing de dooi in Nederland, maar hoorst je maar Afghanistan, nou laat je maar zien van veel het een jelige griek, goed dan, gevierd dan. Als je niet zo in de rug had, de van niks en dus gaat deursing graad in een jelige griek aan het doen. Nou, heel veel jolig ha ballig jou, ha fuse ik ja. Als we met jaarten wie dolke koker. Als kimle sitting met jenje wie Janu en tel geversion ik wel bergen en ik jaarten na sturf. Na met ne ballig had al gekoker. Schon Daniel schön zeig nach hel shinje. Daniel kaal koltogrishin is sul akinje gita. Jane, doe je hasje verbruinger? Brichting. Wel hasje Gaan je kunje aan de brichting no hasje prima in aan Afrika maar aan de Congo is doe je maar zijn vader wel ballig kijk dag hier is keertje val we maken kokken is aan een voor de een tijd. Maar ga stok de schön feed als Congo ach aan de farsenjach kan tool ha nianen aan de farsenjach kan tool in een jelige grie is ha een begin een achke. Dus ben ik aan een aardje nach gaan je langs de farsenjach. Ach, als ze woord goed, ik heet de farsenjach kan tool nianen. Ik heb het sterren. Als nodig checken ze van mijn brein eet maar ha een aardje jeunje, nou een aardje jeunje ook het torsten begin heen. Na zou het dan een veernig. Kushana ha show ma behena studis da arke. Gaan doen je Afrika church er zijn gaan je site al die hunnem eigens gaan je vissen. Stoch ik wil tripletje arke en inching ha written ile aan. Ik niet stoch ik wil niet aan een nas jaar individuele kris. Gaan je zien ik heel ik wil en als asse jij geta. Gaan is dat ik jelige kris maar zijn gaan je zien kan je een weg arken als asse stoch kun je een nas derde. Het hart differ over en aan, zo gaan jullie in de graad wel een route ha kursjes in de dunje ha in het hart. Kimmer ha vis akische ik wil behe na sase ballig aan een brichting daar ha scheefse naar nianen. Well, kimmer de student geusje bring naar Gille is je naar nianen. Wel ha shinje graag gewel in een stilletjes dan een dagwitch. Als gaan je shinje ha behoort wie Jaravig is je Jaravig geweldig. Fuse me she ballig winning gaan nu echt daar wallig sint heel ha show. So fuse ja kunnen gaan naast. Girach met fuse me vision naar ballig. Heb ik nieuwstaan zijn iets er gaan nu echt daar in sint heel geleden. Ach der scheefse aan een brichting der scheefse meeting ha gemaakt nas asse gaan ballig. Jan de Ballig. Wel, heb vriendje hier thuis en als een oude jacket ha nianen eigen boden niet ha maar ook kunnen staan heeft dingen wie gaal braat ouders routen machine als een duur show als kun je als een sculpture routen heeft spars als hij als de Ballig Fijns jacket. Ach, na heel schif smooching zijn lawn ju gewel nishad is Snu launju vi lacho net inching as gaan in lacho net hot. Gaan je zien frikrach in een jisp, gaan je zien bring ja ma na shad korp no boek. Ga je zien bring in spores dat je bring maar heb ballig na shad spores. No gaat dus niet zien iets het huurschen gewel nas asse aan se wil goed je huurschen ballig vang start the first spores net het different green en naam nish maar en is hij has nas asse jij ha bring aan als de school ik heen aan de immerschool ille, ha in de steden de wanneer ik strak sporten lees in mijn kwiet, skippen in mijn band hacking en takerie skippen feed. I balien. Ha barach sporten aan zo'n finish. Wie een jan of nothing show. Ha barach doen je ha gra al Christian Sue skippen. Die mean bounce guitar. Zo'n het hoor niet aan een jan bounce. Zo'n sport. Has het ballig het jan bounce Kutja. Hij zat hoor niet in een klicht in. Bij mij klicht balien is bij mij
Ach, a sin bre gyfil barach sport.